Zo af en toe wandel ik naar de plaats waar mijn ouders zijn begraven. Gewoon om weer even bij ze te zijn en te bedanken voor alles dat ze me gaven. Vaak sta ik dan alleen en voel ik zo met mijn hand over de koude steen. Maar het is juist die koude steen met het warme gevoel. Zo dicht bij de overledenen. En dat is mijn doel. In gedachten dwaal ik dan in stilte. In mijn eigen gebed. Ook naar degenen die hier zijn bijgezet. En als ik hier ben, komen vele herinneringen weer naar boven. De jeugd, de liefde. Het plezier. Maar ook verdriet en pijn. En de manier van geloven. Geloven in de gedachte welke bij me past. Dan weer sterk, maar ook weer langzaam verdwijnt. En ontvang ik de kracht van het licht dat schijnt. Juist hier, nu op alle ziel, voel ik de warmte van allen dicht bij elkaar. Wat een prachtig en fijn gevoel. Wat een bijzonder gebaar. Daarbij denk ik aan opa en oma, vader en moeder, man en vrouw, broer, zus of kind, buren, goede kennissen, vriendin of vriend. Maar zoals u denkt, door hier vanavond te zijn, komt geloof, hoop, liefde en het licht tezamen. En druk ik met jullie
alle zielen heel dicht tegen me aan. Langs loop ik heilig door ONS, hoe die zaal zo vaak bij wis. Leg meer twijfels bied die neer, daar zee ik aan de locht of zee aan het weer, als toe wils dat zou gebeuren, en veur ik dat die nog kan heuren. En als ik lees in die beuk, ben ik nog uit naar oors op zeur. Heur ik dat leu, trouwt ouwe die, dan voel ik niet zo groots en blie. Maar straal ik even steen die aan, of volg ik die zo wie dat kan. Ik heur die praten in de wind, zie die de glimlach in het kind. Ik voel die de warmte in de zon, en denk terug aan hoe het begint. Zolang dat gevulde nog is, ben ik ja wis, dat is er nog wist.